Bingo, top 4000. Elke dag leuke gasten in de studio, de top 4000 studio. En vandaag zijn het er twee. Een warm welkom aan twee René's. Want vandaag René van Kooten en René van Wegberg. Oh, goedemorgen. Goedemorgen. Sorry meneer van Kooten, maar ik begin altijd maar bij de dames. Hè? Het is wel zo'n beleid. René van Wegberg, je wordt goedemorgen gezien als een van de populairste en een van de grootste musical talenten op dit moment. Nou, kijk eens aan. Dat is toch een mooie binnenkomer, leuk. Dacht ja. Ik zo. Hè? Ja. Heel leuk. Ervaar je dat ook zelf op die manier? Nee, het is... Zeg ja, wat is dat nou weer voor een groot vraag? Talent ben ik. Ja, ontzettend. Ik loop altijd de kamer binnen. Hier zeg, is ze hier hoor. Hier is het grootste talent. Nee, zeker niet om 10 uur 's ochtends. Nee. Maar ik heb inmiddels wat koffie op. Dus, ja. Het is natuurlijk geen toeval. Je bent begonnen in de Soundmix Show als jonge René. Ja, heel jonge René. Ja, beetje Celine Dion. Ja, inderdaad. Ja. Die hoor je nog steeds. Nee, dat gaan we ook niet doen. Nu. Chez lui, là-haut, vers le brouillard, elle est descendue, là-bas dans le midi. C'est un beau roman, c'est une belle histoire, c'est une romance d'aujourd'hui. Michel Fugain, une belle histoire. Niet zo mooi in de Franse taal, hè? Une belle histoire. De top 4000 op Radio 10 Gold. Met twee René's vandaag. Eigenlijk drie, hè? Maar het gaat om twee René's vandaag. René van Kooten en René van Wegberg. Gaat goed? Zetten jullie je fijn? Heel goed. Het is heerlijk. Prima. Gezellig. Ja, het is een kort nachtje geweest voor jullie. We hebben natuurlijk gisteravond ook gespeeld. Ja, we hebben gisteravond ook gespeeld. Ja, dit is wel hel, om 8 uur opstaan. Dus we hebben er veel voor over om bij jou te zijn vandaag. Dat vind ik heerlijk. Dat je dat weet. Applaus. Zometeen ga je nog een klein stukje Celine Dion zingen. Hè? Ik dacht het niet. Wat doe je maar aan? We zijn er klaar voor. Dames en heren, jongens en meisjes. René van Wegberg. I can read your mind. And I know your story. See what you're going through. Yeah. Oh, yeah. Favoriete nummer 1 kiezen is onmogelijk. Dat zegt iedereen, maar dat is ook echt zo. Maar dat... kies ik toch maar voor het nummer wat ik, waar ik altijd heel vrolijk van word en wat ik ook met mijn band altijd het graag het liefst speel. En dat is So Lonely van de Police. Mijn favoriete nummer 1 is een nummer dat staat op het album Continuum van John Mayer.